moeten mensen zien in functie van de dingen die ze doen. Zo van die toren die ze toch niet kunnen laten. Die met zijn banjo niet van mij is er ook geen rollen al voorbij. En hij heeft hier en daar een kleine pluim gelaten. Op elk feest of boerenbal, er entertaint hem allemaal. En vanaf dan zal geen mens de zal verlaten. Maar geeft hem een jobje met een eigen bureau, dan ligt hem voor de negenen te slapen. Als ik na 20 jaar eens terugzing naar die gast met zijn gitaar, dan moet ik na examinatie constateren dat al aan en die gilet, die grote hoed en die kamee, de tand destijds toch helemaal niet camoufleren. Datzelfde feest of boerenbal, daar is hem ook met zijn geval, daar komt hem heel enthousiast mee performeren. Maar nou werd ik toch gewaar dat hem na 20 jaar zijn spel moet laten repareren. Een jongen achter, maar die is er ook al jaren bij. Die is niet zonder moeite te verzetten. Hij speelt gitaar met al een trick en hij zet de maskjes in de fik. Want hij geeft toch geen golf van zijn paretten. Is er een feest of boerenbal, je ziet hem swingen overal. Met ons of ook met nog ander verdetten. Maar zet hem aan tafel met een volle taloer, dan moet er voor de rest niet meer op letten. En die gast hier achter mij is zo'n grote joekelbaar, waar een normale mens niet mee zou willen sleuren. Op zijn werk in de dag is hem af en toe van slag, tot grote wanhoop van zijn superieuren. Maar op een feest of boerenbal, daar geeft hem alles wat hem kan, van voor naar achter en van achteren naar verre. Ik weet dat iedereen blij is, als hem erbij is, want dan kan er al niet veel meer gebeuren.